Ja, jongens. Die nemen we mee voor het aquarium. Aquarium? Aquarium? Wat voor aquarium heb je dan? De goudvis erin. Zoetwater. Nee, zoutwater. We hebben Oh, ook wel zout. zoutwater. Ja, Oh, we ja. hebben ook zout. Oké. Niet keukenzout. En het water, het zuivert u of zo, of niet? Ja. Of niet? Ja, dat kan. Dames en heren, wij hebben een minuutje of 20 gevist, niet langer. Maar ik wil even wat vertellen over die vangst. Die kleintjes die moeten even vooraan staan, hè? Kleine kindertjes vooraan, dan kan iedereen wat zien. Kleine kinderen en jonge vrouwen van 2, 23, die mogen vooraan staan. Wij hebben een minuut of 20 gevist. Die vangst die is in korte tijd helemaal niet verkeerd. Want wij hebben gewoon in relatief weinig tijd hebben we gewoon lekker veel garnalen gevangen. En dat